om de Marcusa-industrie in Suriname op te starten, vond vanmorgen de lancering van de Marcusa-industrie in Suriname plaats. Dit project moet ondernemerschap stimuleren en de landbouwsector uitbreiden. Voor het doen welslagen van dit project zal het Nationaal Ontwikkelingsfonds voor Agribusiness, NOVA, als financiële partner inkomen, waarbij de landbouwers tegen een rentepercentage van 5,5% een bedrag kunnen lenen. Hiervoor moet de landbouwer een goed opgesteld bedrijfsplan indienen. Minister Pralat Seudin van Landbouw, Veeteelt en Visserij zegt dat deze stap moet dienen als inkomstenbron voor de landbouwindustrie. We experimenteren al een hele poos ermee. En we hebben het uitgeprobeerd tot in Apura, boven Suriname gebied. En natuurlijk groeit het ook heel goed in ons kustgebied. Marcusa is een product, is een gewas dat eigenlijk op alle bodemtypes groeit. En ik heb zelfs op makelaars gezien, zelfs in savannegronden groeit het goed, met je het goed verder onderhoudt en vermest. Is een gewas met veel potentie. Overal waar je in het buitenland woont, merk je dat Marcusa steeds meer geconsumeerd wordt. Het project ondersteunt het financieren van een half hectare grond zonder onderpand. Hiermee wil het ministerie de landbouwers tegemoetkomen, gezien de financieel uitdagende situatie van ons land. Voor veel ondernemers, voor vele landbouwers is financiering een probleem. Ook al heb je een stuk land als onderpand, het geren op en neer om al die papieren rond te krijgen. Soms zijn er oude schulden nog op het terrein, maar je kunt er even niks aan doen. Je hebt andere boeren die bij wie zaken te complex zijn. Je hebt schulden, maar je gewas was zonder water gelopen. En zijn allemaal zaken die spelen. NOVA is bereid gevonden om tot een half hectare zonder enige onderpand je project te financieren. Het gaat om land preparation. Het gaat om de paden die je nodig hebt. Het gaat om het plantmateriaal, het gaat om draad en LVV-zaad verder en de boeren ondersteunen. De volgende stap is om de boeren te blijven voorzien van informatie die nodig is voor het succesvol bouwen van gewassen. Ook staat het aantrekken van multinationals ter uitbreiding van de Marcusa-industrie als prioriteit op de agenda van het ministerie.